De hockeyers van de Nijmeegse Mixed Hockey Club, NMHC, maken zich klaar voor hun eerste hoofdklasse-duel sinds 1977. Komende zondag zullen aan de Dalmarisweg in Nijmegen de heren aantreden tegen hockeygrootheid Bloemendaal. Trainer en coach van het team Rob Haantjes kan terugkijken op een goede voorbereiding. Ruim 40 jaar geleden speelden de heren van NMHC voor het laatst de hoofdklassewedstrijd. Komende zondag zal daar verandering in komen als ze in Nijmegen spelen tegen Bloemendaal, het team met de meeste landskampioenschappen. Een pittig potje dus, aldus de coach van Nijmegen, Rob Haantjes. Je kunt er ook echt met heel veel pijn naar huis rijden, omdat je een pak slaag hebt gekregen. Het is een beetje wisselend voor mezelf geweest. Ik vind voor de ploeg, zou ik zeggen, dat dit een van de eerste... Ik zie het meer als een blok. Dus we hebben nu een blok van 5 wedstrijden, waarin we tegen 5 potentiële linkerrijtje kandidaten spelen. Dus ook echte topploegen. Dus ik zie dit als een soort van extended voorbereiding waar je bonuspunten kunt scoren. De Nijmeegse club heeft dit seizoen buiten Nederland boodschappen gedaan. 2 Australische spelers zijn overgevlogen naar de Waalstad om hier op het hoogste niveau te gaan hockeyen. Nijmegen heeft daarom een ervaren speler erbij. Jake Wetten is meervoudig international die afgelopen zomer nog op de Olympische Spelen van Parijs heeft gestaan. Ook Australiër Luca Brown is naar Nijmegen gekomen. De club heeft daarmee een nieuw verdedigend talent in huis. Growing up in Australia, the dream is always to come to Holland eventually and play a season here. So I'm grateful that Nijmegen's given me the chance to do that. Can't wait to play. It's a start of the season for us, a new challenge for this group. And I think this group has set itself some really achievable goals this year. And yeah, we're hoping to get off to a really good start. Up in Bloemendaal, as you say, they're a pretty big team in the hoofdklasse and have some pretty good players. So we'll have to be really good on Sunday. But very, very exciting. Nijmegen had al Australië op de club rondlopen. De ervaren Dylan Wotherspoon is blij om nu 2 landgenoten bij de selectie te hebben. It's really good. I know Jake and Luca for some time now, so to bring them over to Nijmegen is quite special. It's nice to play with some fellow Australians. It's great for them, a great experience for them to come over here and play as well. So I'm looking forward to it. They're looking forward to it. And if I didn't think they would be up for it, I wouldn't have asked them to come join. So it's going to be good to have them here. Of Wetten en Brown zondag al in actie komen, is nog maar de vraag. Maar eerst moeten er nog een aantal zaken achter de schermen geregeld worden. Ja, het voelt heel goed. Alleen ja, voorlopig kunnen we er nog niet zoveel mee. Omdat ze nog niet de nodige papieren hebben. Het voelt goed en we weten wat ze kunnen. Maar het is even afwachten hoe snel we ze in kunnen zetten.